En wij besluiten het binnenlands nieuws met de weersverwachting van de Meteorologische Dienst Suriname. Die geldt tot en met morgen, 28 juni. Tijdens de nacht is er een enkele bui mogelijk. Aan het eind van de nacht ontstaat in bepaalde gebieden nevel of mist. Morgenochtend is het overwegend droog. Gedurende de middag en avond kunnen lokaal enkele lichte tot matige buien, soms met onweer, voorkomen. Tijdens de avond en nacht kunnen in de districten Marowijne, Kommewijne, Para en Brokopondo perioden voorkomen die tijdelijk bewolkt zijn met buien. Soms kan er af en toe een lichte bui voorkomen, maar het kan ook lange tijd droog blijven. Voor de overige districten kunnen er perioden met onweersbuien, soms met windstoten, voorkomen. De Meteorologische Dienst waarschuwt dat morgen, woensdag 28 juni, in de middag- en avonduren er op sommige plaatsen matige onweersbuien kunnen optreden, die eventueel gepaard kunnen gaan met windstoten.